Ik ben toch een burgerguide. Ze is zelfs een huisdierras. En nou ja, het is een hele leuke guide. Ja, ze ben gek op meisken. Ja. Ik ben hier 2 jaar komen. Want ik zie het is hier begin de koert net om de vergunningen. Hier koert dan wel. En we hebben nu een nieuwe vergunning aanvragen op deze locatie. En dat passen alle keer. Ik moest er stikstof om te verkepen, best wel volle. Maar ja, die vergunning is hingenblauw bij de provincie, omdat er niks met stikstof dienen wordt. Dus ja, eigenlijk is het helemaal clear, maar toch net. Dus dat maakt het gewoon dat ik eigenlijk illegaal ben nou. En daardoor mat ze van 84 guiden waarom naar 15. Ze had er al zien, maar Pini het voordien. Nou, het is sowieso een heel rare tijd om guiden te doen, want ze zijn eigenlijk op het best in de eer, in de simmer. Want ze rennen buiten, ze kennen het beste gas eten. Het viel voor mij zo uit verband wat er gebeurt. Want ik vind eigenlijk dat ik zo mooi bezig ben. Ik bedoel, ja, als je gaat naar de in het land, het is heel kruderiek, de beest naar heel veel ronde. Ja, je wordt net kunstmest door het land struit. Ze krijgen nauwelijks brok, het is 0,3 kilo. Zie, wij moeten nou stikstof rond te keepje, omdat hier wetter is. Maar eigenlijk misschien ze kennen het met eerst maar ontoond worden dat het uitstieten wordt. Het is heel heftig. Ik kom de slachter te bellen van wat ik maar wil. Want ja, het hier helemaal net mutten, vind ik. Maar nee, ik vind het heel moeilijk. Dit maakt het wel heel moeilijk, ja, soms. Ja.